Het regent flink, waardoor de waterstand in de rivier stijgt. Van nature stroomt water door een ondergrondse zandlaag vanuit de rivier tot achter de dijk. Hoe hoger het water in de rivier, hoe hoger de waterdruk in de zandlaag. Als de waterdruk te hoog wordt, ontstaat er een barst. Water stroomt naar buiten en neemt zandkorrels mee. Meer zand spoelt weg en hoopt zich op achter de dijk. Er ontstaat een soort kanaal in het zandpakket. Water en zand blijven stromen en het kanaal groeit door richting de rivier. Het kanaal wordt groter en groter. De dijk wordt instabiel en bezwijkt. Er ontstaat een groot gat en het achterliggende land overstroomt. Het filterscherm wordt binnendijks en onder de grond geplaatst. Er zitten kleine sleufjes in de kokers van het scherm waar water doorheen kan stromen. De kokers worden gevuld met filterzand. De waterstroming door de zandlaag wordt niet belemmerd door het filterscherm. De rivierwaterstand stijgt weer en de waterdruk in de zandlaag neemt toe. Een barst ontstaat. Water stroomt naar buiten en neemt zandkorrels mee. Water en zand blijven stromen en het kanaaltje groeit door tot het prolookfilterscherm. Het water stroomt door, maar zonder zand. Dit blijft ongeroerd liggen aan de andere kant van het scherm. Het kanaal stopt met groeien. De dijk blijft stabiel en een overstroming is voorkomen.